Welkom terug bij de channel van de Windsurf Coach. Dit keer heb ik voor jullie de 360 met windsurfen. Het is een super leuke move om te doen. Het ziet er heel gaaf uit. En daarnaast is het ook nog eens een keer een hele gave manier om de laydown jibe te leren. Want als je de 360 kan, is de laydown jibe een eitje. Goed, wat heb je ervoor nodig? Het liefst een freestyle of een waveboardje, in ieder geval iets wat makkelijk draait. Heb je dat niet? Niet getreurd, want het kan natuurlijk ook op een freeride of een slalomboardje of free raceboard. No problem. Het liefst een zeiltje dat makkelijk neutraal kan, dus zonder cambers. Of dat nou een freestyle, wave, freeride zeiltje is, maakt niet zo gek veel uit. En een windje rond de 20 knopen, dat je makkelijk kan planeren, goed snelheid kan maken en dat je niet met die grote lappen overweg hoeft te gaan. Dus het liefst wil je eigenlijk rond een 5-6 meter varen als je dat voor het eerst gaat oefenen. Een stukje vlak water, bijvoorbeeld Strandhorst, is ideaal voor dat soort dingen. En dan kan je los. Ik ga ophouden met praten. Ik ga jullie meenemen het water op en laten zien hoe het werkt. En daarna zijn jullie aan de beurt. Goede oefeningen om te doen voor de 360 zijn backwinded varen en de helikoptertag. Heel simpel gesteld is de 360 gewoon een grijp waarbij je het zeil aan de binnenkant van de bocht vlak boven het water laat hangen, waarbij je helemaal in de bocht hangt en continu druk op de binnenste rail van je boord houdt, zodat je die bocht helemaal doordraait totdat je 360 graden verder bent. Maar omdat het in de praktijk niet zo heel simpel blijkt te zijn, heb ik een stappenplan met 4 stappen, waarbij ik iedere stap heel uitgebreid uitleg, zodat ook jij straks deze feel-good move lekker snel onder controle hebt. De inzet van een 360 is precies hetzelfde als de inzet van een race jibe. Dus dat wil zeggen, ruime wind, veel snelheid meenemen. Zorg dat je achterste voet uit je voetband haalt, op de andere rail zet en maak je klaar om die bocht in te zetten. Bij een normale grijp zet je misschien je zeil open halverwege de bocht, maar in dit geval ga je hem juist dicht trekken. Je achterste hand overdreven dicht trekken en die voorste arm een beetje strekken. Nu komt het deel dat anders is dan je gewend was van de normale grijp. Nu ga je je zeil plat op het water leggen, je trekt hem helemaal naar achteren. Zorg dat de wind er geen vat op krijgt terwijl je naar de top van je mast kijkt. Al die tijd hou je met je achterste voet stevige druk op je boord om dat boord maar die bocht om te laten gaan. Als je je zeil niet dicht genoeg bij het water hebt, dan word je nu achterover geblazen. Heb je hem te dicht bij het water, dan valt hij erin. Let ook eens op hoe ik halverwege de bocht echt helemaal in de bocht hang. Dat is echt nodig om die bochtstraal te maken en het is een heerlijk gevoel. Nu komt voor veel mensen het allerlastigste deel van de 360. Je bent nu halverwege de 360 en nu ga je backwinded komen te staan. Je moet heel gecontroleerd je zeil omhoog laten komen terwijl je de bocht afmaakt en je voorste voet uit je voetband haalt om die bij de mastvoet te zetten. Je zeil laat je gecontroleerd omhoog komen door de druk op je achterste hand naar beneden te regelen. Hou je zeil hierbij nog steeds naar de achterkant van het boord, zodat die door blijft draaien. Omdat je nu waarschijnlijk het grootste deel van je snelheid al verloren hebt, zal je je voorste voet uit je voetband moeten halen en die naar voren moeten zetten om het boord vlak te houden en te voorkomen dat je de teel onder water drukt.
Nu de laatste stap van de 360. Als je bijna tegen de wind ingedraaid bent, ga je over van backwinded naar normaal aan je zeil hangen. Tegelijkertijd schuif je je zeil van helemaal naar achteren, helemaal naar de punt van de plank toe, zodat je boord verder draait en je normaal door kan varen. Dus in de laatste stap van de 360 duw je je zeil helemaal naar de punt van de plank en trek je je zeil helemaal aan je oversheet, zodat je dat laatste stukje door kan draaien. Het allerbelangrijkste als je voor het eerst gaat beginnen met de 360, begin gewoon eens met een high-speed grijp waarbij je het zeil helemaal dicht trekt en op het water legt en flink probeert door te draaien. En dan zie je wel waar je uitkomt. Op die manier krijg je meteen een beetje gevoel voor de 360. Ik moet eerlijk zeggen, het was een fantastisch leuke sessie. Het was fantastisch om weer eens even 360's op mijn freestyle boordje te draaien. Die 85 liter Fanatic Freestyle was wel even een uitdaging, want ik had een hele tijd, meer dan 3 jaar, niet meer op dat boord gestaan. Ik heb alleen maar slalom en windfoilen en wingfoilen gedaan. Het was weer eventjes het gevoel krijgen van dat kleine vinnetje onder dat freestyle boord. Maar dan merk je ook wel weer, als je eenmaal zo'n boordje plat in de bocht legt, oh wat draait dat lekker, heerlijk. Maar goed, ik heb hem in ieder geval laten zien. Het is nu aan jullie om het water op te gaan en te oefenen. Ik zou zeggen, als je de video leuk vindt, leave a like. Als je nog geen abonnee bent van de channel van de Windsurf Coach, zorg dan dat je je abonneert en zet ook de notificaties aan, zodat je helemaal niets hoeft te missen van dit soort en andere video's natuurlijk. Bedankt voor het kijken, tot ziens, tot op het water.